al half december, toen ging de telefoon. Boris belt uit Moskou, is bij ik nog heb te doen. Dan moest hij even wachten, zich zo'n weg of acht. Dan kind zich het beleven, het is 14 dagen nacht. Vanuit het oude Moskou sting hij toen aan de deur. Hij hou een blijke kleur. Met 40 flesje wodka, zit ik vol met polka. En zo, Ik ben klaar ervoor. Ja, geloven, ik moet zakken Polonaise. De hele zakken vul ik op. En horen zakken op. Ja, we dansen, ik moet zakken Polonaise. Het kind van Nagelo. Met de armen overeind en de benen overeind. In plaats van naar beneden lopen weer die achtereen. Met de armen overeind en de benen overeind. En zo zakken gezellig achtereen. Boris vond een echte gek, de kost hem niet meer druk. Hij houdt de kop voor smink en sting bovenop een kruk. Hij speelde balalaika in een zate harmonie. En voor het te truiten, Boris wordt